Het is ooit vroeger al begonnen. Je kent het wel. Op je kamertje met cassettebandjes aan de gang en alles opnemen en ook willen DJ'en. Ja, van het een komt het ander. Je pakt de microfoon, je gaat eens zingen. En, ja, eigenlijk heel spelende wijze is dat ontstaan, zeg maar. Met Bernhard en mij is het gewoon, we gunnen elkaar wat. Als ik niet kan, dan bel ik hem op en dat is andersom ook zo. En dat is eigenlijk altijd zo gegaan. En ook het allereerste singeltje hebben we samen opgenomen. Dat was toen voor het landskampioenschap van AZ. Nou, ik heb 16 mensen die dus met mij mee gereisd zijn en die zijn hier dus voor mij. En ja, dat heb ik eigenlijk op mijn optredens geflyerd en gedaan en gevraagd natuurlijk. En ook verteld dat het een uniek evenement is hier. En ja, de mensen stonden er allemaal wel open voor, dus dat is hartstikke leuk. Nou, een beetje wel. Je hebt toch wel het gevoel van ik moet ze wel een beetje vermaken en doen. En, ja. Hoe doe je dat dan? Hoe doe je dat? Ja, gewoon door mezelf te zijn en mensen gewoon de aandacht te geven. En ja, gezellig een borreltje doen en een spelletje. Je kent het allemaal wel. Jouw laatste single, tenminste, mij weten, is die met dat duet samen met Theresa? Heet ze? Ja, dat was wat een geluk. Je hebt het heel leuk gedaan. Zelfs de Nederlandstalige top 30 heeft het nog gehaald. Dus het was natuurlijk wel geweldig. Ja, en nu een eigen album. Leven en geniet. Ja, dat zegt eigenlijk alles over hoe ik in elkaar zit. Ik neem nog wel eens wat te veel hooi op me voor en dan vergeet ik te leven. En dus er niet van te genieten. En daar gaat eigenlijk het liedje over. Het is een nummer wat lekker poppy is. Lekker, nou ja, gewoon een lekker breed nummer. En ja, ik hoop dat dat mij gaat brengen wat ik hoop. Ja, het is heel divers. Er staan 12 nummers op. 12 tracks. En er staan ook 3 ballads op, wat ik zelf heel erg leuk vind om te doen. En ja, dat kan je op een album ook heel mooi kwijt. Op de bühne ook? En op de bühne ook, ja. Dat is, ik eindig mijn set altijd met een heel rustig nummer. Dus dat komt helemaal goed uit.